verliefd in het dorp. Mijn naam is Emma en ik woon in een klein, vriendelijk dorp. Het dorp ligt tussen groene heuvels en rustige wegen. Iedereen kent elkaar hier, en bijna elke dag lijkt een beetje op de dag ervoor. Toch begon mijn leven pas echt te veranderen op een warme ochtend in mei. Ik stond voor het raam van mijn kleine huisje. De zon scheen zacht op de tuin, waar mijn rozen net begonnen te bloeien. Ik voelde mij rustig, maar ook een beetje ongeduldig. Ik was 25 jaar en had het gevoel dat er iets nieuws moest gebeuren. Ik wist alleen niet wat. Mijn beste vriendin Nora kwam die ochtend bij mij op bezoek. Ze klopte op de deur met haar lichte, vrolijke tikjes. Emma, doe open. Ik heb nieuws, riep ze. Ik deed de deur open en ze stapte met grote energie naar binnen. Wat is er aan de hand? Vroeg ik. Ze glimlachte geheimzinnig. Er komt een nieuwe familie in het grote huis aan de rand van het dorp. Een rijke familie. En ze hebben, zo heb ik gehoord, een zoon van onze leeftijd. Ik voelde mijn wangen warm worden, maar ik wilde niet te snel reageren. Een nieuwe familie, dat is wel interessant, zei ik rustig, al klopte mijn hart een beetje sneller. Nora ging op mijn stoel zitten en keek mij onderzoekend aan. Emma, dit is misschien een kans. Jij bent slim, vriendelijk en mooi. Misschien ontmoet je iemand die jouw rustige leven een beetje levendiger maakt. Ik lachte zacht. Ik heb geen man nodig om mijn leven levendig te maken, zei ik, al wist ik dat ze misschien een beetje gelijk had. Soms voelde mijn leven te stil. Te netjes. Alsof er iets miste. Die middag besloot ik een wandeling te maken langs de rand van het dorp. De lucht rook naar voorjaar en vogels zongen in de bomen. Terwijl ik liep, dacht ik aan de nieuwe familie. Zouden ze aardig zijn? Zouden ze passen in ons rustige dorp? Toen ik langs het grote huis liep, zag ik een koets voor de deur staan. Er stonden koffers naast. Mijn hart sloeg een klein sprongetje. De komst was niet langer een verhaal, het gebeurde nu echt. Ik wilde niet opvallen, dus ik liep langzaam verder. Toch keek ik even opzij. En precies op dat moment ging de deur van de koets open. Een jonge man stapte naar buiten en onze blikken kruisten elkaar. Slechts een seconde, maar ik voelde een vreemd, warm gevoel in mijn buik. Ik kon zijn gezicht niet goed zien, maar zijn houding was rustig en zelfverzekerd. Ik keek meteen weer weg en deed alsof ik gewoon naar de vogels luisterde. Maar mijn gedachten waren nu helemaal niet meer rustig. Toen ik thuis kwam, voelde mijn wereld anders, groter. Alsof er een nieuw hoofdstuk begon. En misschien wilde ik dat ook wel. De volgende ochtend werd ik vroeg wakker. Ik probeerde niet aan de jonge man te denken, maar dat lukte natuurlijk helemaal niet. Ik maakte thee, zette mijn stoel bij het raam en probeerde een boek te lezen. Maar ik las dezelfde zin wel 5 keer, zonder dat ik wist wat er stond. Dit is onzin, Emma, zei ik hardop tegen mezelf. Je kent hem niet eens.
Toch besloot ik die ochtend een korte wandeling te maken naar de markt. Het was altijd gezellig daar. Mensen spraken met elkaar, kinderen lachten en er hing de geur van vers brood in de lucht. Ik hoopte dat de drukte mijn gedachten zou kalmeren. Ik liep langs de kraampjes en groette de mensen die ik kende. Alles voelde vertrouwd, totdat ik bij de kraam van mevrouw de Wit kwam. Zij wist altijd alles. Emma, riep ze. Heb je de nieuwe familie al gezien? Ze lijken heel beleefd. De zoon heet Lucas. Lucas. De naam klonk zacht en mooi, en meteen begon mijn hart weer sneller te kloppen. Ik heb hem alleen heel kort gezien, zei ik zo neutraal mogelijk. Mevrouw de Wit kneep haar ogen samen, alsof ze iets in mijn gezicht kon lezen. Hij ziet er vriendelijk uit. Misschien moet je hem eens gedag zeggen. Ik lachte ongemakkelijk en kocht snel wat appels, in de hoop dat het gesprek daarmee klaar was. Toen ik de markt afliep, hoorde ik ineens een rustige stem achter mij. Goedemorgen, juffrouw. Mag ik u iets vragen? Ik draaide me om en daar stond hij. Lucas. Zijn ogen waren helder en vriendelijk, en hij had een zachte glimlach. Zijn kleding was netjes, maar niet overdreven. Hij leek precies te passen in het dorp, alsof hij er altijd al had gewoond. Goedemorgen, zei ik. Mijn stem klonk iets hoger dan normaal, tot mijn eigen ergernis. Wat kan ik voor u doen? Ik ben nog niet zo bekend hier, zei hij. We zijn net verhuisd en ik zocht de bakker. Ik lijkt hem maar niet te vinden. Oh, zei ik opgelucht. Ik ga daar net langs. Ik kan u wel de weg wijzen. We liepen naast elkaar door de straat. De lucht was fris en onze stappen klonken rustig op de stenen. Ik wilde iets zeggen, maar mijn gedachten sprongen alle kanten op. Gelukkig nam Lucas het woord. Het dorp voelt heel vriendelijk, zei hij. Rustig, maar warm. Ja, zei ik. Het leven is hier eenvoudig, maar fijn. Hij keek even naar mij en ik keek snel weg. Ik voelde weer die warme tinteling, die ik maar moeilijk kon negeren. Toen we bij de bakker waren, bleef Lucas staan. Dank u wel, juffrouw, hoe heet u eigenlijk? Emma, zei ik. Emma. Hij herhaalde mijn naam, alsof hij het geluid ervan proefde. Het was fijn met u te wandelen. Ik hoop dat we elkaar nog eens zien. Dat hoop ik ook, zei ik, voor ik erover kon nadenken. Toen hij de bakkerij binnenliep, voelde ik mijn hart zo licht dat het bijna leek te zweven. Op de terugweg naar huis glimlachte ik zonder reden. En voor het eerst in lange tijd voelde ik dat er iets moois kon gaan groeien. De dagen na mijn ontmoeting met Lucas voelde het dorp anders aan. Alsof de lucht een beetje lichter was, alsof de zon vaker scheen. Misschien kwam dat door mij, dacht ik soms met een glimlach. Ik probeerde mezelf rustig te houden, maar toch keek ik bij elke wandeling even naar het grote huis aan de rand van het dorp.
Op een middag was ik in mijn tuin bezig. Ik snoeide de rozen, al wist ik niet goed waarom. Ze zagen er al perfect uit. Misschien wilde ik gewoon iets doen om de spanning in mijn hart te vergeten. Terwijl ik bukte om een gevallen blad op te rapen, hoorde ik voetstappen op het grindpad. Ik keek op en daar stond Lucas. Netjes gekleed, maar met een vriendelijke, open houding. "Dag Emma," zei hij met een warme glimlach. "Stoor ik?" Ik schudde snel mijn hoofd. "Nee, helemaal niet. Wat brengt u hier?" "Als u je zegt, mag ik dat ook?" vroeg hij zacht. Ik knikte en hij glimlachte nog breder. "Fijn," zei hij. "Nou, mijn moeder geeft zaterdag een kleine theemiddag voor een paar mensen uit het dorp. Zij wil graag iedereen leren kennen. En ik vroeg me af of jij ook zou willen komen." Ik voelde mijn wangen warm worden. Ik wist meteen dat ik graag wilde gaan, maar toch dacht ik even na. Dat klinkt heel vriendelijk. "Ik denk dat ik graag kom," zei ik. Lucas keek opgelucht. "Dat maakt me blij. Mijn moeder hoort graag dat jij erbij bent. Ze heeft je al van een afstand gezien en vindt je een nette verschijning." Hij keek even weg, alsof hij bang was dat hij te veel had gezegd. Ik lachte zacht. "Dat is heel aardig." Hij keek weer op. "Mag ik vragen, heb je al plannen voor de rest van de middag?" Ik schudde mijn hoofd. "Nee, niet echt." "Zou je dan misschien een wandeling willen maken? Alleen als je tijd hebt natuurlijk." Mijn hart deed een klein sprongetje. "Ja, dat lijkt me fijn." We liepen samen naar het pad dat langs de velden liep. De lucht was helder blauw en het gras bewoog zacht in de wind. We praten eerst over eenvoudige dingen, het weer, het dorp, onze favoriete plekken. Toen vertelde Lucas iets meer over zijn familie. "We zijn hierheen verhuisd omdat mijn moeder een rustiger leven wil," zei hij. "We hebben in grote steden gewoond, maar dat was soms te veel. Te druk. Hier voelt het alsof we weer kunnen ademhalen." "Dat herken ik," zei ik. "Het dorp is klein, maar het geeft ruimte in je hoofd." Lucas keek naar mij met een blik die warm en nieuwsgierig tegelijk was. "Emma, ik ben blij dat jij hier woont." Ik wist niet wat ik moest zeggen. Mijn hart bonkte zo hard dat ik dacht dat hij het moest horen. Ik glimlachte alleen maar. Soms is dat genoeg. Toen de wandeling bijna voorbij was, bleef Lucas even staan. "Emma, mag ik je iets vragen?" Ik voelde een lichte spanning in de lucht. "Natuurlijk." "Ben jij met iemand? Ik bedoel, is er iemand speciaal in je leven?" Ik voelde dat mijn adem even stokte. "Nee," zei ik zacht. "Er is niemand." Hij knikte langzaam, alsof dat antwoord hem meer betekende dan hij liet merken. "Dan ben ik blij dat ik je heb ontmoet," fluisterde hij. We liepen verder zonder veel woorden. Maar de stilte voelde warm, niet ongemakkelijk.
alsof we elkaar al langer kenden dan een paar dagen. Toen Lucas mij bij mijn huisje afzette, boog hij licht zijn hoofd. Tot zaterdag, Emma. Tot zaterdag, zei ik. En toen hij wegliep, voelde ik dat er iets in mijn leven was begonnen waar ik niet meer omheen kon. De zaterdag van de theemiddag kwam sneller dan ik verwachtte. Al vanaf het moment dat ik wakker werd, voelde ik een zachte spanning in mijn buik. Ik wilde niet te overdreven doen, maar toch koos ik voor mijn netste jurk, lichtblauw, simpel, maar elegant genoeg voor een bezoek aan een nieuw gezin. Ik keek nog 1 keer in de spiegel. Mijn haar zat netjes, mijn handen trilden een beetje. Rustig, Emma, fluisterde ik tegen mezelf. Het is maar thee en Lucas. Dat laatste maakte me alleen maar nog nerveuzer. Het pad naar het grote huis voelde langer dan normaal. Toen ik bij de voordeur kwam, stond deze al open. Een vriendelijke vrouw met warme ogen kwam naar me toe. Jij moet Emma zijn, zei ze. Ik ben mevrouw van Linden, Lucas' moeder. Wat fijn dat je er bent. Haar stem klonk zacht en oprecht. Ik voelde me meteen welkom. Dank u wel, zei ik. Het is fijn om hier te zijn. Ze leidde me naar een ruime salon met grote ramen. Het zonlicht viel mooi naar binnen, waardoor alles warm en gezellig leek. Er stonden al wat mensen uit het dorp te praten. Op een tafel lagen kleine taartjes en kopjes die glansden alsof ze net gepoetst waren. En daar, bij het raam, stond Lucas. Hij keek op, zag mij, en meteen verscheen die rustige glimlach op zijn gezicht. Hij kwam naar mij toe alsof hij precies op mij had gewacht. Emma, zei hij zacht. Je bent er. Ja, zei ik, iets verlegen. Het is een mooie middag. Met jou erbij nog mooier, mompelde hij, maar ik hoorde het toch. We praten een tijdje over kleine dingen. Hij vroeg hoe mijn ochtend was geweest, ik vroeg of hij al veel mensen had ontmoet. Hij bleef dicht bij me staan, niet te dichtbij, maar precies genoeg om te voelen dat hij graag bij me was. Na een tijdje kwam zijn moeder naar ons toe. Lucas, zei ze met een zachte glimlach, je moet de mensen niet allemaal aan Emma overlaten. Ze knipoogde naar mij, alsof ze precies wist wat er speelde. Lucas keek een beetje schaapachtig, maar volgde haar raad. Hij liep naar een paar gasten toe, maar keek af en toe naar mij, alsof hij wilde checken of ik me goed voelde. Ik stond bij de tafel met taartjes toen Nora binnenkwam. Ze had mij natuurlijk meteen gezien. Emma, fluisterde ze terwijl ze mijn arm pakte. Je straalt. En hij kan zijn ogen niet van je afhouden. Nora, doe rustig, zei ik, al voelde ik mijn wangen warm worden. We stonden nog te praten toen Lucas weer naar mij toe kwam. Emma, zou je misschien even met me willen wandelen in de tuin? Het is daar rustiger. Zijn stem klonk zorgvuldig, bijna voorzichtig. Nora gaf me een duwtje in mijn rug. Ga maar, zei ze grijnzend. Ik volgde Lucas naar de tuin. De lucht was zacht, de bloemen stonden in volle bloei,
en een lichte wind bewoog door de bomen. We liepen langzaam, zonder haast. Emma, begon hij, ik hoop dat ik niet te direct ben, maar ik voel me heel prettig bij jou. Jij bent rustig, vriendelijk en anders dan de mensen die ik gewend ben te ontmoeten. Ik bleef even stil. Mijn hart voelde warm, maar ik wilde eerlijk zijn. Lucas, ik vind jou ook heel aardig. Misschien meer dan aardig. Hij keek me aan met een blik die diep en zacht tegelijk was. Mag ik dan hopen, zei hij zacht, dat we elkaar steeds beter leren kennen? Ik knikte langzaam. Ja, dat mag je. Lucas glimlachte alsof iemand hem net het mooiste nieuws ter wereld had verteld. Net toen ik dacht dat dit misschien een perfect moment was, riep zijn moeder vanuit de salon. Lucas, we hebben je even nodig. Hij draaide zich om, zuchtte zacht en keek weer naar mij. Blijf hier even. Ik ben zo terug. Ik knikte en terwijl ik in de rustige tuin stond, voelde ik dat dit nog maar het begin was van iets groters. Ik stond alleen in de tuin, omringd door bloemen en het zachte ruisen van bladeren. Normaal vond ik stilte fijn, maar nu voelde de stilte anders, alsof ik wachtte op iets dat mijn wereld opnieuw in beweging zou brengen. Ik dacht aan Lucas' woorden, ik voel me heel prettig bij jou. Het maakte me warm, maar ook een beetje onzeker. Ik liep langzaam naar een bankje onder een grote kastanjeboom. De zon scheen door de takken heen en maakte lichte vlekken op mijn jurk. Ik streek mijn handen glad over de stof, gewoon om iets te doen. Na een paar minuten hoorde ik voetstappen. Maar het was niet Lucas. Het was een jonge vrouw, mooi gekleed, met een vaste, trotse blik in haar ogen. Ze moest iets ouder zijn dan ik, misschien eind 20. Ze liep recht op me af. Jij bent Emma, hè? Vroeg ze zonder glimlach. Ja, zei ik voorzichtig. Kan ik je helpen? Ik ben Elise, zei ze. Een goede vriendin van Lucas. Wij kennen elkaar al jaren. De manier waarop ze vriendin zei, klonk niet bepaald vriendelijk. Mijn hart maakte een klein, benauwd sprongetje. Oh, zei ik rustig. Aangenaam. Elise keek me van top tot teen aan, alsof ze iets zocht dat haar niet beviel. Ik zag dat jij veel met Lucas praatte, zei ze. Hij is heel beleefd. Hij praat met iedereen vriendelijk. Sommige mensen denken daar soms iets anders van. Ik begreep meteen wat ze bedoelde. Ze zag mij als een bedreiging. Iemand die geen plek had naast Lucas. Iemand uit een simpel dorpje. Ik voelde mijn wangen heet worden, niet van schaamte maar van onzekerheid. Toch bleef ik beleefd. Lucas is vriendelijk, ja, zei ik. Maar dat betekent niet dat ik iets denk wat niet gepast is. Elise keek kort opzij, alsof ze iets hoorde en stapte toen dichterbij. Een advies, fluisterde ze. Denk niet dat je zijn wereld kent. En denk niet dat jij genoeg bent voor iemand zoals hij. Die woorden staken dieper dan ik wilde laten merken.
Ik voelde een kleine knoop in mijn buik. Voordat ik iets kon zeggen, hoorde ik Lucas' stem. Elise, wat doe jij hier? Ze draaide zich meteen om en glimlachte naar hem alsof ze zonlicht was. O Lucas, ik kwam alleen even groeten. Hij keek van haar naar mij, en zijn ogen vernauwden zich een beetje, alsof hij voelde dat er iets was gebeurd. Is alles goed? Vroeg hij zacht aan mij. Ik wilde niet dat er ruzie kwam, niet op een mooie middag als deze. Ja hoor, zei ik met een zachte glimlach. Alles is goed. Maar Lucas leek niet overtuigd. Zijn blik rustte een paar tellen langer op mijn gezicht, alsof hij iets probeerde te lezen. Elise, zei hij toen vriendelijk maar duidelijk, ik spreek je straks nog wel. Ik ben nu met Emma. Elise glimlachte weer, heel gekunsteld. Natuurlijk. Ze liep weg, maar niet zonder nog één korte, koude blik naar mij te werpen. Toen ze uit zicht was, ging Lucas naast mij zitten op het bankje. Emma, zei hij zacht, het spijt me als ze iets heeft gezegd dat je onaangenaam vond. Ik schudde mijn hoofd. Het is al goed. Het is niet jouw fout. Maar Lucas keek me bezorgd aan. Ze bedoelt het soms goed, maar ze kan heel direct zijn. Te direct. Ik glimlachte zwak. Ik kan het aan. Toch voelde ik van binnen een kleine twijfel groeien. Niet over Lucas, maar over mezelf. Zijn wereld, zijn vrienden, zijn verwachtingen, waren die niet te groot voor iemand als ik? Maar toen hij mijn hand even aanraakte, heel zacht, bijna alsof hij bang was dat ik weg zou trekken, verdween die twijfel heel even. Ik wil dat jij je veilig voelt bij mij, zei hij rustig. En heel even, onder die oude kastanjeboom, voelde ik dat ook. De theemiddag bleef nog een tijdje gezellig doorgaan, maar ik voelde me niet meer helemaal ontspannen. Elise's woorden bleven zacht in mijn hoofd echoen, als een fluistering die ik niet kon wegvegen. Toch probeerde ik er niet aan te denken. Ik wilde niet dat één ontmoeting mijn hele dag zou verpesten. Toen de middag voorbij was en iedereen afscheid nam, liep Lucas een stukje met me mee richting het pad. De lucht begon al iets koeler te worden, en vogels zongen nog zacht tussen de bomen. Emma, begon Lucas, ik merkte dat je even stil werd in de tuin. Als er iets is, mag je het zeggen. Ik keek naar de grond, naar de kleine steentjes onder mijn voeten. Het is niets, zei ik eerst automatisch. Maar dat was niet helemaal waar en dat wist ik. Ik voel me soms gewoon een beetje onzeker, zei ik eerlijk. Ik ken jouw wereld niet. Jouw vrienden niet. En ik ben gewoon wie ik ben. Lucas bleef staan en draaide zich naar mij toe. Zijn blik was warm, maar ook serieus. Emma, mijn wereld is niet zo bijzonder als het lijkt. Ik waardeer juist eenvoud. Rust. Eerlijkheid. Hij wachtte even, alsof hij mijn reactie wilde zien. En jij, zei hij zachter, bent iemand die ik graag wil leren kennen. Niet omdat je probeert te passen in iets.
maar omdat jij bent. Zijn woorden deden iets met mij. Iets warms, iets zachts, iets dat de knoop in mijn buik langzaam losmaakte. Dank je, fluisterde ik. Lucas glimlachte klein. Mag ik je morgen weer zien? Gewoon voor een korte wandeling. Ik knikte zonder twijfel. Ja, graag. Toen we afscheid namen en ik naar huis liep, voelde ik een vreemde mengeling van rust en spanning. Alsof het leven me iets nieuws wilde geven, maar ik het nog niet helemaal durfde aan te raken. Thuis maakte ik een kop thee en ging bij het raam zitten. Ik keek naar de stilvallende avond, naar de roze gloed die langzaam over de daken gleed. Alles was rustig, maar mijn gedachten draaiden door elkaar. Ineens klopte Nora op het raam. Emma, doe eens open. Ik opende de deur en Nora stapte meteen naar binnen, vol energie zoals altijd. Vertel, zei ze zonder omwegen. Wat gebeurde er met die vrouw? Ik zag haar weggaan met een gezicht alsof ze een citroen had gegeten. Ik zuchtte en liep naar de tafel. Ze zei alleen wat dingen. Niets ergs. Emma, zei Nora terwijl ze haar armen over elkaar sloeg. Ik ken jou. En ik ken vrouwen zoals zij. Wat zei ze? Ik vertelde het haar. Niet boos, niet verdrietig, maar gewoon eerlijk. Nora reageerde meteen fel. Wat een onzin. Jij bent goed genoeg voor iedereen. En Lucas ziet dat ook. Anders had hij je niet eens gevraagd voor de theemiddag. Ik glimlachte, half dankbaar, half onzeker. Nora, misschien heeft ze gewoon moeite met veranderingen. Of ze voelt zich bedreigd, zei ze met een scheve glimlach. En dat zegt meer over haar dan over jou. We praten nog een tijdje, en langzaam voelde ik mijn twijfels kleiner worden. Nora had gelijk, mensen kunnen zeggen wat ze willen, maar mijn hart wist intussen heel goed wat ik voelde. Toen ze naar huis ging en ik alleen achterbleef, keek ik weer naar buiten. De maan was net zichtbaar achter de wolken, en de avond voelde stil en veilig. Maar wat ik niet wist, was dat iemand anders op datzelfde moment achter een gordijn in het grote huis stond, en mij zag vertrekken uit het licht van mijn deur. En die iemand was Elise. De week die volgde was vreemd en tegelijk opwindend. Ik liep vaak door het dorp, soms langs het grote huis, gewoon om een glimp van Lucas te zien. Maar hij leek altijd bezig, soms met zijn moeder, soms met kleine klusjes in de tuin. Toch voelde ik me meer verbonden met hem dan ooit. Op een ochtend, terwijl ik mijn brieven aan het sorteren was, vond ik een envelop met een sierlijk handschrift. Het was niet uit het dorp, en het was zeker niet van iemand die ik kende. Mijn hart klopte sneller toen ik de naam las, Emma. Voorzichtig brak ik de zegel. Binnenin lag een kort briefje. Emma, wees voorzichtig met wie je vertrouwt. Niet iedereen die glimlacht, bedoelt goed. Let op wat je hart zegt, maar vergeet je verstand niet. Er stond geen naam onder.
Ik las de woorden opnieuw en voelde een rilling over mijn rug. Wie had dit gestuurd? Was het Elise? Of iemand anders die het goed met mij meende? Ik probeerde te bedenken wat ik moest doen. Het briefje was zeker niet gemeen bedoeld, maar het voelde als een waarschuwing. Ik legde het voorzichtig op de tafel en besloot eerst niets te zeggen tegen Lucas. Ik wilde hem geen zorgen geven, niet op dit moment. Die middag kwam Lucas langs. Hij had een boek bij zich en lachte toen hij me zag. Emma, wat een verrassing. Mag ik even binnenkomen? Ja, natuurlijk, zei ik, terwijl ik het briefje wegstopte onder een stapel papieren. We gingen zitten en hij vertelde over zijn ochtend. Een wandeling, een paar gesprekken met buren en een paar kleine klusjes in het huis. Alles klonk gewoon, maar mijn hart luisterde naar elk woord alsof het muziek was. Toen hij opstond om koffie te zetten, voelde ik de drang om hem iets te vertellen. Maar ik wist niet hoe ik moest beginnen. Dus ik zei niets en glimlachte alleen. Lucas merkte de stilte op. Emma, je lijkt een beetje afwezig. Gaat alles goed? Ik schudde zacht mijn hoofd. Ja, het is niets. Gewoon een beetje moe. Hij keek me een moment lang aan, alsof hij iets vermoedde, maar zei niets. Hij keerde terug met 2 kopjes koffie en een licht glimlachend gezicht. De middag voelde nog steeds warm en vertrouwd, alsof er niets raars was gebeurd. Maar diep van binnen voelde ik dat de brief iets in beweging had gezet. Iets dat ik nog niet volledig begreep. En terwijl Lucas mij zijn aandacht schonk, dacht ik aan die ene zin: let op wat je hart zegt, maar vergeet je verstand niet. Ik vroeg me af, kon ik Lucas echt volledig vertrouwen? Mijn hart zei ja, maar mijn verstand fluisterde zacht: wees voorzichtig. En zo eindigde die dag, met zonnestralen die door het raam vielen en een stille waarschuwing die ik nog niet kon vergeten. Diezelfde avond voelde ik de drang om even buiten te zijn. De lucht was koel en zacht, en de zon was net begonnen onder te gaan, waardoor alles een gouden gloed kreeg. Ik besloot een korte wandeling te maken langs het pad dat langs de velden liep, gewoon om mijn hoofd leeg te maken. Tot mijn verrassing stond Lucas daar al, half tegen een hek geleund, met zijn handen in zijn zakken. Hij glimlachte toen hij me zag. Emma, wat toevallig, zei hij. Mag ik met je meelopen? Graag, antwoordde ik terwijl ik naast hem ging lopen. De stilte tussen ons voelde niet ongemakkelijk. De zonsondergang schilderde alles in warme kleuren, en voor het eerst sinds de brief voelde ik me rustig genoeg om echt te genieten van zijn aanwezigheid. Het voelt anders nu, zei hij plotseling. Alsof ik het dorp pas echt begin te zien sinds jij hier bent. Ik glimlachte en keek naar de horizon. Het dorp is altijd hetzelfde gebleven. Maar misschien verandert het voor ons als we er anders naar kijken. Lucas keek me aan en ik zag iets in zijn ogen dat ik nog niet eerder had gezien, een mengeling van nieuwsgierigheid en voorzichtigheid, alsof hij net zo voorzichtig was met zijn gevoelens als ik met die brief. Emma, zei hij zacht, mag ik eerlijk zijn?
Ja, natuurlijk, zei ik, mijn stem iets trillend van nieuwsgierigheid. Die brief, ik weet niet wie hem heeft gestuurd, zei hij, maar ik wil dat je weet dat jij mij kunt vertrouwen. Ik wil niet dat iets tussen ons komt dat ons kan afleiden van wat we voelen. Ik voelde mijn hart sneller kloppen. Zijn woorden raakten me, maar de waarschuwing uit de brief bleef nog zachtjes in mijn gedachten. Dank je, Lucas, zei ik. Dat betekent veel voor me. We liepen verder, langs de velden en over het pad dat lichtglooiend naar het bos leidde. Het was stil, behalve het zachte geruis van de wind door de bomen en het gezang van een enkele vogel. Op een gegeven moment stopte Lucas en keek naar mij. Emma, mag ik iets vragen? Iets, misschien doms? Je kunt alles vragen, zei ik met een zachte glimlach. Wil je dat we vaker samen wandelen? Niet alleen op de dagen dat er iets gebeurt. Gewoon omdat het fijn is. Mijn hart maakte een klein sprongetje. Ja, zei ik zonder aarzeling. Dat wil ik graag. We liepen samen verder, en voor het eerst voelde ik dat mijn twijfels langzaam verdwenen. De brief was er nog, maar op dat moment voelde het alsof vertrouwen en warmte sterker waren dan elke waarschuwing. De zon zakte dieper, de lucht werd donkerder, maar wij bleven wandelen, pratend over kleine dingen, lachend om kleine grapjes. En voor het eerst voelde ik dat er iets begon te groeien dat verder ging dan nieuwsgierigheid. Een stil gevoel van geluk omhulde me, en ik wist dat dit pas het begin was van iets moois. De volgende ochtend liep ik door het dorp, nog nagenietend van de wandeling bij zonsondergang. Alles leek gewoon, maar ik voelde een lichte spanning, een soort verwachting. Misschien was het omdat ik wist dat ik Lucas die middag weer zou zien. Toen ik langs de markt liep, zag ik plotseling een bekende gestalte bij de groentekraam. Het was Elise. Ze glimlachte kort naar me, maar haar ogen waren scherp, onderzoekend. Ik voelde meteen dat ze mijn aanwezigheid niet zomaar accepteerde. Emma, zei ze vriendelijk, maar met een ondertoon die ik niet kon plaatsen. Wat een verrassing je hier te zien. Goedemorgen, Elise, zei ik kalm. Het is een mooie ochtend, nietwaar? Ze knikte, maar ik merkte dat ze iets op haar lippen had, iets wat ze bijna wilde zeggen. Gelukkig kwam Lucas op dat moment langs, lachend naar een oudere buurman. Toen hij ons zag, bleef hij staan. Elise, zei hij. Wat een toevallige ontmoeting. Emma, dat is Elise, zoals je weet. Elise glimlachte naar hem, maar haar ogen gleden snel naar mij. Ja, ik weet het, zei ze kort. Het is altijd interessant om nieuwe gezichten in het dorp te zien. Lucas keek eerst van haar naar mij, en ik voelde even een steek van onzekerheid. Zou hij denken dat ik minder waardig was? Maar toen schudde hij zacht zijn hoofd en glimlachte naar mij. Emma en ik hebben net een wandeling gemaakt, zei hij eenvoudig, alsof hij een muur tussen ons en haar opbouwde. Elise knikte langzaam, maar ik voelde dat ze haar blik niet van mij kon afhouden. Haar glimlach was vriendelijk, maar ik wist dat ze iets in gedachten had.
Ik hoop dat we elkaar vaker zien, Emma, zei ze met een toon die dubbelzinnig voelde. Je lijkt me iemand die interessant is. Ik glimlachte beleefd, niet wetend hoe ik moest reageren. Voordat ik iets kon zeggen, nam Lucas mijn hand zacht vast en zei: Kom, Emma. Laten we verder lopen. Het is een mooie dag en we hebben een wandeling beloofd. Ik voelde een golf van opluchting toen we samen wegliepen. Elise bleef achter bij de markt, haar ogen nog steeds scherp op mij gericht. Die vrouw, fluisterde ik zacht. Ze lijkt me ingewikkeld. Lucas glimlachte en kneep zacht in mijn hand. Dat klopt. Maar laat je er niet door afleiden. Het belangrijkste is dat wij ons eigen pad volgen. Ik knikte terwijl we samen verder liepen langs het rustige pad richting de velden. Die dag voelde ik sterker dan ooit dat mijn hart juist moest luisteren naar wat het voelde, en dat mijn verstand mocht helpen, maar niet mocht verhinderen dat ik geluk vond. En terwijl we wandelden, voelde ik dat iets in ons begon te groeien dat niemand kon tegenhouden. Niet een brief, niet een waarschuwing en niet de scherpe blik van iemand die dacht te weten wat goed voor mij was. Die avond zat ik thuis bij het raam, een kop thee in mijn handen. De lucht buiten was diep blauw geworden en de eerste sterren begonnen te glinsteren. Ik dacht aan Lucas en aan de wandeling van die middag. Het voelde alsof er een zachte warmte om mij heen hing, een gevoel dat ik al lang niet had gekend. Plotseling klopte het zacht op de deur. Ik stond op en opende deze voorzichtig. Tot mijn verrassing stond Lucas daar, met een lichte glimlach en een stapel boeken onder zijn arm. Emma, zei hij zacht, ik hoop dat ik niet stoor. Maar ik dacht, misschien vind je het leuk om samen wat te lezen. Het zijn geen gewone boeken, ik dacht dat ze je zouden interesseren. Ik glimlachte, een beetje verlegen. Dat klinkt heerlijk. Kom binnen. Hij liep binnen en we gingen samen bij de tafel zitten. Lucas legde de boeken neer, verhalen over verre plekken, mensen met bijzondere avonturen en geheimen. Terwijl hij een van de boeken opensloeg, voelde ik hoe mijn hart sneller ging kloppen. Het voelde alsof we samen een klein, geheim wereldje deelden, eentje waar niemand anders toegang toe had. Emma, zei hij terwijl hij opkeek, ik wil dat je weet dat ik eerlijk ben tegen je. Over alles. Jij hoeft niets te verbergen en ik ook niet. Ik voelde een lichte gloed van geluk. Lucas, dat is precies hoe ik me voel. Het is fijn om iemand te hebben die zo oprecht is. Terwijl we lazen en praten over de verhalen, kwamen we steeds dichter bij elkaar. Zijn hand raakte soms zacht de mijne aan als we iets lazen wat ons beiden raakte. Het voelde intiem en veilig tegelijk. Na een tijdje zei hij plotseling: Emma, ik moet je iets vertellen. Iets wat ik eigenlijk liever niet wilde zeggen, maar ik voel dat het moet. Mijn hart sloeg een slag over. Wat is het? Vroeg ik voorzichtig. Die brief die je vond, ik weet wie hem heeft gestuurd, zei hij zacht. Het is iemand die probeert te beschermen, maar op een verkeerde manier.
Het was niet om je bang te maken, maar gewoon om je te waarschuwen. Ik keek hem aan, verbaasd en een beetje opgelucht. Dus, het is niet gevaarlijk? Lucas schudde zijn hoofd. Nee, niet gevaarlijk. Alleen, iemand die denkt te weten wat goed voor je is, terwijl jij zelf moet ontdekken wat juist voelt. Ik glimlachte, en voor het eerst die dag voelde ik een diepe rust. Misschien was dit het begin van iets dat sterk genoeg was om twijfels en waarschuwingen te overwinnen. We bleven nog lang zitten, pratend over de verhalen en de geheimen die erin stonden, en soms zweeg ik alleen maar en luisterde naar de zachte stem van Lucas. Het was een avond vol warmte en vertrouwen, een avond die ik nooit zou vergeten. En terwijl ik later naar bed ging, voelde ik een kleine vonk van zekerheid. Wat er ook zou gebeuren, ik wist dat mijn hart en Lucas' hart op een zachte, onzichtbare manier met elkaar verbonden waren. De dagen erna waren gevuld met wandelingen en gesprekken met Lucas. Elke ontmoeting voelde als een stukje magie dat langzaam ons leven omhulde. Toch kon ik de woorden van Elise en de mysterieuze brief niet volledig uit mijn hoofd zetten. Er bleef een kleine twijfel, een zachte waas die soms over mijn geluk hing. Op een middag, terwijl we samen langs het pad bij het bos liepen, stopte Lucas plotseling. Hij keek om zich heen, alsof hij wilde controleren dat niemand ons kon horen. Emma, zei hij zacht, ik denk dat het tijd is dat ik je iets vertel. Iets dat ik tot nu toe heb bewaard, maar je moet het weten. Mijn hart sloeg sneller. Wat is het? Vroeg ik, terwijl ik dichter bij hem stapte. Lucas haalde diep adem. Elise, zij is niet zomaar een vriendin. Ze is iemand die vroeger een belangrijke rol in mijn leven speelde, en soms voelt ze dat ik keuzes maak waar zij invloed op wil hebben. Ik voelde een mengeling van nieuwsgierigheid en onzekerheid. Dus, ze probeert je te beïnvloeden? Hij knikte langzaam. Ja, maar niet om je kwaad te doen. Ze denkt alleen dat ze weet wat het beste voor me is. Maar zij kan niet zien wat ik voel. En wat ik voel, dat ben jij, Emma. Ik keek hem aan, mijn hart warm en licht tegelijk. Het was een moment van eerlijkheid dat alles veranderde. Alles wat ik had gevoeld tijdens onze wandelingen en gesprekken, kreeg nu een betekenis die dieper en sterker was dan ooit. Lucas, dat is zoveel om te horen, zei ik zacht. Maar ik ben blij dat je eerlijk bent. Hij glimlachte en kneep zacht in mijn hand. Ik wil dat je weet dat jij belangrijk bent voor mij. En dat niemand dat kan veranderen, zolang ik eerlijk blijf over wat ik voel. We liepen verder, maar nu voelde elke stap lichter. De zon scheen door de bomen en de wind speelde zacht met mijn haren. Het was alsof de wereld ons voor een moment helemaal omarmde. Die avond thuis bij mijn raam voelde ik een nieuwe zekerheid. De brief, Elise's woorden, alle twijfels, het voelde nu minder zwaar. Want ik wist dat Lucas en ik een band hadden die sterker was dan waarschuwingen en oude connecties. Ik glimlachte naar de maan die hoog aan de hemel stond.
Voor het eerst voelde ik dat mijn hart veilig was, dat het durfde te vertrouwen, en dat dit pas het begin was van iets dat mooi en onvergetelijk kon worden. De volgende ochtend voelde het dorp stiller dan gewoonlijk. Het leek alsof iedereen nog sliep, terwijl ik al vroeg mijn ontbijt had gegeten en uitkeek over de tuin. De rozen bloeiden nog steeds prachtig, en het zonlicht danste op de ramen. Het voelde bijna perfect, tot ik een kleine envelop zag liggen bij de brievenbus. Mijn hart maakte een sprongetje. Niet weer een brief, dacht ik, maar nieuwsgierigheid won het van de angst. Ik opende de envelop en vond een klein, handgeschreven briefje. Emma, vertrouw je hart, maar wees alert. Soms lijkt alles duidelijk, maar schijn kan bedriegen. Mijn vingers trilden een beetje. Elise had het weer gedaan. Haar waarschuwingen waren subtiel, maar ze wekten een gevoel van spanning op dat ik moeilijk kon negeren. Later die middag besloot ik mijn gedachten te delen met Lucas. We zaten samen op het bankje in het park, omringd door zachte wind en het gezang van vogels. Lucas, begon ik voorzichtig, ik heb een brief gekregen. Het is van Elise. Zijn gezicht werd iets serieuzer, maar hij hield mijn hand vast. Emma, ik had verwacht dat dit zou gebeuren. Ze probeert altijd een indruk achter te laten, zelfs als het onhandig is. Het betekent niets persoonlijks over jou of ons. Maar ze zegt dingen die twijfel zaaien, zei ik zacht. Hoe kan ik die negeren? Lucas keek me aan met zijn warme, vaste blik. Emma, dat hoef je ook niet helemaal te negeren. Maar luister naar je eigen gevoel. Jij kent je hart beter dan wie dan ook. En wat het voelt, dat is echt. Zijn woorden gaven me een gevoel van kracht dat ik lang niet had gevoeld. Voor het eerst besefte ik dat Elise's waarschuwingen alleen maar een test waren, een test van vertrouwen en moed. Terwijl we daar zaten, voelde ik een zachte bries die door mijn haren speelde. Het was alsof de natuur zelf mij aanspoorde om te durven geloven. Lucas, zei ik uiteindelijk, een glimlach op mijn gezicht, ik vertrouw je. En ik vertrouw mezelf ook. Hij glimlachte en kneep zacht in mijn hand. Dat is alles wat ik wilde horen, Emma. Die middag voelde ik dat er iets veranderde. Elise's invloed kon aanwezig zijn, maar ze kon niet bepalen wat mijn hart voelde. En dat was het begin van een nieuwe zekerheid, een begin van een vertrouwen dat niets of niemand gemakkelijk kon verbreken. De zon zakte langzaam achter de horizon, en ik voelde een diepe rust. Voor het eerst in weken voelde ik dat alles precies op zijn plek viel, en dat er nog veel mooie momenten zouden komen, met Lucas aan mijn zijde. Een paar dagen later voelde ik een lichte spanning in het dorp. Het gerucht ging dat er een klein bal of een bijeenkomst zou plaatsvinden in het huis van een van de oudere families. Het was iets ongewoons, maar ook spannend. Ik wist dat Lucas er waarschijnlijk ook zou zijn. Die middag, terwijl ik mijn jurk klaarlegde, een eenvoudige lichtroze jurk die ik recent had gekocht, klopte Lucas zachtjes op mijn deur. Emma, zei hij met een glimlach,
mag ik je iets vragen? Natuurlijk, zei ik, terwijl mijn hart iets sneller klopte. Er is een kleine bijeenkomst bij mevrouw Van Dijk vanavond. Het is heel informeel, maar ik dacht, misschien wil jij meegaan. Samen. Ik voelde een mengeling van opwinding en nervositeit. Zoiets was nieuw voor mij en ik wist niet precies wat ik kon verwachten. Maar ik voelde ook een verlangen om dit moment met Lucas te delen. Ja, ik ga graag mee, zei ik uiteindelijk en mijn glimlach werd breder. Die avond, aangekleed in mijn jurk en met mijn haar netjes opgestoken, liep ik hand in hand met Lucas door de rustige straten van het dorp. De lantaarns waren al aan, en hun zachte licht weerspiegelde op de kasseien. Alles voelde magisch en tegelijk vertrouwd. Toen we bij het huis aankwamen, werden we vriendelijk ontvangen. Er waren enkele bekende gezichten van het dorp, maar ook nieuwe mensen die nieuwsgierig waren naar de gasten van de avond. Het gesprek begon rustig en vriendelijk, met kleine praatjes over het weer, de tuin en de dagelijkse gebeurtenissen in het dorp. Lucas bleef dicht bij mij, en af en toe leunde hij zacht tegen mijn schouder. Het voelde warm en geruststellend, alsof we samen een eigen kleine wereld hadden, ondanks de nieuwe gezichten om ons heen. Op een gegeven moment kwam Elise binnen. Ze glimlachte naar iedereen, maar toen ze onze blikken kruiste, voelde ik haar scherpe, onderzoekende blik. Toch zei ze niets, en liep ze langs ons alsof ze de perfecte gastvrouw was. Lucas kneep zacht in mijn hand en fluisterde: "Laat haar maar. Wat zij denkt of zegt, doet er niet toe. Wat belangrijk is, is dat jij hier bent, met mij." Ik voelde een warme gloed van binnen. Zijn woorden, zijn aanwezigheid, gaven me kracht. En voor het eerst die avond voelde ik dat mijn onzekerheden, althans voor even, verdwenen waren. Het bal begon rustig, met muziek en zacht gelach. Mensen dansten in kleine groepjes, en ik merkte dat ik glimlachte, niet alleen om de muziek, maar om de zekerheid dat dit moment van mij en Lucas was. Die avond voelde als een nieuw begin, een begin waarin ik langzaam maar zeker leerde dat geluk soms gewoon een hand, een glimlach en iemand die in je gelooft nodig heeft. De avond bij mevrouw Van Dijk was nog steeds in volle gang toen Lucas me zachtjes bij mijn arm pakte. "Emma," zei hij, "mag ik je even meenemen naar buiten? Het is zo druk hier binnen, en ik wil gewoon even met jou zijn." Ik knikte en samen liepen we de tuin in. De lucht was fris, gevuld met de geur van bloemen die 's avonds nog sterker leek te zijn. De maan stond hoog en verlichtte de paden met een zachte gloed. Alles voelde rustig en magisch, alsof de wereld even stil stond. Lucas stopte en keek me aan. Zijn ogen waren vol warmte en ernst. "Emma," zei hij zacht, "er is iets wat ik je echt wil vertellen. Iets waar ik al een tijdje over nadenk." Mijn hart sloeg sneller. "Wat is het?" vroeg ik, mijn stem nauwelijks hoorbaar. Ik voel dat ik je kan vertrouwen met alles wat ik denk en voel," zei hij. "En ik wil dat jij ook weet dat je mij altijd kunt vertrouwen. Niet omdat het moet,
maar omdat ik wil dat we eerlijk zijn tegen elkaar. Ik voelde een traan van geluk opwellen, maar ik veegde hem snel weg. Lucas, zei ik zacht, ik voel hetzelfde. Ik vertrouw je. Helemaal. Hij glimlachte en nam voorzichtig mijn handen in de zijne. Het was een klein gebaar, maar het zei meer dan woorden ooit konden uitdrukken. Ik ben blij, zei hij zacht. Met jou, met ons. We stonden daar een tijdje in stilte, luisterend naar het zachte ruisen van de bomen en het gefluister van de wind. Het was een moment van volledige rust, van veiligheid en verbondenheid. Voor het eerst voelde ik dat ik werkelijk mezelf kon zijn, zonder twijfel, zonder angst, alleen met vertrouwen. Toen we terugliepen naar het huis, voelde ik dat er iets veranderd was. Onze band was sterker, dieper, en iets in mij wist dat dit gevoel niet zomaar voorbij zou gaan. Die avond, terwijl ik later in mijn bed lag, dacht ik aan de vele kleine momenten die ons hier hadden gebracht. De eerste ontmoeting, de brief, Elise en elke wandeling. Het was een reis vol uitdagingen geweest, maar nu voelde ik dat mijn hart eindelijk de juiste richting had gevonden. En ik wist dat, wat de toekomst ook zou brengen, dit moment van vertrouwen en eerlijkheid altijd bij mij zou blijven, een herinnering aan het begin van iets moois en onvergetelijks. De dagen na het bal voelden alsof het dorp een beetje helderder was geworden. Alles leek gewoon, maar in mijn hart voelde ik een zachte verandering. De brief, Elise, de twijfels, het leek allemaal op zijn plek te vallen. Mijn vertrouwen in Lucas en in mezelf was sterker dan ooit. Op een zonnige ochtend liep ik door het dorp, dit keer zonder nervositeit, maar met een gevoel van vreugde dat ik nauwelijks kon bevatten. Daar was hij, Lucas, bezig met het opruimen van een klein hoekje van zijn tuin. Toen hij mij zag, glimlachte hij breed en kwam naar me toe. Emma, riep hij vrolijk. Kom, ik wil je iets laten zien. We liepen samen naar een klein deel van de tuin waar hij bloemen had geplant. Ze stonden net in bloei, hun kleuren helder en levendig in de zon. Zie je dit? Vroeg hij. Ik heb ze speciaal geplant. Voor jou. Ik voelde een warme gloed in mijn borst. Voor mij? Vroeg ik zacht, mijn ogen glanzend van geluk. Ja, zei hij en hij keek me met een zachte glimlach aan. Omdat jij alles mooier maakt. Mijn dagen, mijn wandelingen, mijn wereld. Ik kon alleen maar glimlachen en hem zacht aankijken. Er waren geen woorden nodig, alle gevoelens zaten in onze blikken, onze handen die elkaar vastpakten, en in de stilte die alles zei wat woorden niet konden uitdrukken. Die middag gingen we wandelen door de velden, hand in hand. De wind speelde zacht door mijn haren, de vogels zongen en het zonlicht maakte alles warmer en helderder. Het voelde alsof het leven zelf ons omarmde. Emma, zei Lucas plotseling, ik weet dat het leven soms uitdagingen brengt, maar ik wil dat we samen deze reis maken. Samen, zonder twijfel, zonder angst. Ik knikte, mijn hart vol vertrouwen. Samen, fluisterde ik terug.
En op dat moment voelde ik dat dit inderdaad een nieuw begin was. Een begin van een leven vol warmte, eerlijkheid en een liefde die zacht, sterk en onvergetelijk was. De wereld om ons heen bleef stil en vredig, maar mijn hart was vol leven. En zo begon voor ons een hoofdstuk dat nog veel verhalen zou bevatten, vol wandelingen bij zonsondergang, zachte woorden en het geluk van samen zijn, een leven waarin vertrouwen, liefde en moed altijd de hoofdrol zouden spelen. Het was het begin van alles wat mooi kon zijn.